Ja, yes, super, hij is binnen. Ja, hadden we gewoon niet zien aankomen. Dat was, ja, je weet dat er zoveel goede bakkers meedoen. En dan denk je van, dan mag je hopen dat je bij de beste zit. Nou ja, en dan de beste van Friesland. Nou ja, dat is toch geweldig. Bakkerij de Korenaar, 3 keer goud weer bij het speculaas. Hing je dat verwachten? Nee, dat hadden we niet verwacht. Maar ja, weet je hoopt het natuurlijk altijd wel. Hè? We weten dat we morgen goede spullen maken. Dus ja, niet verwacht, maar wel op gehoopt natuurlijk. Want dit keer komen de schaal met een winnende producten zit klaar. Ja, zeker. Iets te proeven is er altijd. Even een lekker stukje speculaas of een staafje mee voor onderweg. Is altijd mooi. Gevuld speculaas hebben wij gewonnen. En met amandelen en speculaas zonder amandelen. Dus we hebben 3 producten ingeleverd en op alle 3 hadden we goud. Wat is het speciale aan je speculaas dat je hem die prijs won had? Ja, dat is het recept, hè. Dus dat is een oud recept van vroeger al. Dus ja, dat is gewoon een toprecept. Dus dat is, en natuurlijk de ambacht van het vakmanschap. Hoe in de reacties van de klanten die het ooit in de zaak winnen? Die waren helemaal trots natuurlijk. Hun bakker die 3 prijzen wint. Ja, dat vinden ze geweldig. En ja, hun weten al hoe het smaakt en hoe lekker het is. Maar ja, als het dan beoordeeld wordt door een vakjury, dan vinden ze hartstikke mooi natuurlijk. Dus ja, veel leuke reacties krijgen de dames. Ik vond het hartstikke lekker. Ja, ik kan het echt aanbevelen. En dan merk je wel het verschil tussen een product van een echte bakker of uit een supermarkt. Dus meestal keer je het jaren.